Ja, inderdaad. Met dat trapje met die ronding? Ja. Serieus. Hoppa. Ben moet. Wacht. Dit onderin doen. Ja. Wie. Dat wil ik hebben. Perfect. Batman! Dat was zelf altijd een mening in. Nee, ik vind dat verdubbeld. Ik zie hier. Ja, dat is toch hoor, want dan in de plaats die we al niet worden. En dan was er even in de rond. Oh, rustig, ja. Ja, dat is als een job. Niet nog eens, zeg eens hoi eigenlijk. Weet je wel leuk? Dat die altijd Zuid en jammer. Verneed altijd dan ook. We weten toch dat er door zit. En nu zijn het vooral vanuit de mannen en de hoors voor de 134ste keer hij voor een Gerlachusden neer te laten.
en met naar heem te nemen. Zegen ons bij dat werk en geef ons ook genoeg amusuur om hem vanavond goed te kunnen luchten. En vervolgens, Slovenië, dat we dan altijd de teken zien dat we het hongerij goed kunnen hebben als we dat willen. Dat we veel kunnen bereiken als we de heng in Nederland. En dat de gemeenschap van Tebanet nog altijd heel erg levendig is. Zegen ons die dat doen. En geef ook zin aan de klinkkenger om het nou ons wierster te doen. En daarom vraag ik, Sloveniër, zegen ons allemaal en deze dan, die je gans jaar op u moet wijzen, dat we niet vergeten. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Veel succes ermee en veel plezier. Hij of zo? Ik ga hier. Hij door. Doe er maar een orbik. Oh, wanneer overdreven, meneer op de stoel. Ja, ik moet het even op een gemeester hier verloten. Ja. Stoffeer de loempia. Stukken vliegen van hier af. Ja, nog een overhoofd. Ja, nu. Dat dik ik gezien. Kijk maar! En dan choppen. Meneer van de gemeente. Best Dat is wel leuk. in de hand spuien. Met alle olie. Enkele alles, ik twee jaar hebt. Kan nu ook graag op de lijn. Nee jongens. Ja, ja. Gelukkig is dat overal. Dan hebben we nu eens boven gekregen. Dan hebben we nu nog een MAGIX. Ik wil dat ze gaan. Ja, dat doen ze. Ja, opletten, opletten. Kom Axel! Inhoud, laten! Doe maar eens op het ziekenhuis bij de Axel, joh. Ja, dat gaat het! Nee, nee, nee. Ja, gaat goed, gaat goed. Ja! Nee, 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 voor ons af. En gaan ze samen. Hij is helemaal heel gebleven. Top toch? Heel gebleven, ja.
Na 25 jaar open de ketten. Ja,